De start van de restauratie van de molen in Zetzande is begonnen en wij zijn erbij. Goeiedag, ik ben Jan Grimmes van molenmakerij Herwijnen en ik ben hier vanmorgen begonnen om de molen van Zetzande, de wieken, kaal te maken als start van de restauratie. Aanstaande vrijdag gaat de kap naar beneden, dus er zullen eerst de wieken eruit moeten en daarom hebben we al de latjes eraf gezaagd. En waarom doet u dat eigenlijk, die wieken kaal maken? Zodat de wieken door de askop heen naar boven gehezen kunnen worden. En wat is de askop? De askop is in het midden, dat kan je wel een beetje zien, dan ga ik een klein beetje wijzen. Dat blauwe gedeelte, dat is de askop. Daar zitten de wieken dwars doorheen gestoken. En twee van die wieken, dat heet een roede. En die roedes die moeten eruit, want anders kan de kap niet naar beneden. En duurt dat lang, zo'n wiek kaal maken? Ja, dat duurt ongeveer een 1,5 à 2 uur. En met wat doet u dat? Met een kettingzaag. Goedemorgen, ik ben Lennart van der Torre van de Rothuizen Architecten. En wij zijn al geruime tijd bij deze molen betrokken. Wij hebben het restauratieplan voor deze molen gemaakt. Met het restauratieplan hebben wij subsidie aangevraagd bij de provincie Zeeland. En wij zorgen ook dat de restauratie in goede banen geleid wordt. Dus ja, vandaag is een mooi startmoment om ermee te beginnen. Waarom wordt de molen gerestaureerd? Het was eigenlijk noodzakelijk om de molen te gaan restaureren, omdat er eigenlijk heel veel onderdelen in slechte toestand verkeerden. Dus de wieken waren deels doorgeroest. En de balken die we achter zien, de balken van de staart zoals dat heet, die gele en die groene balken, die zijn ook in slechte conditie. Dus het was eigenlijk wel noodzakelijk om een grote restauratie te starten. Wat is er allemaal gebeurd en wat gebeurt er vandaag? Tot dusver hebben wij vooral voorbereidingen getroffen. Inmiddels, vandaag is eigenlijk de eerste dag dat er echt wat te zien is. De wieken zijn kaal gezet zoals dat heet, dus het hekwerk is van de wieken verwijderd. Dat is eerder deze week al gebeurd. En vandaag zojuist zijn eigenlijk net de wieken uit de molen getakeld, zoals je kunt zien. En verder worden de balken van de staart worden verwijderd. En wordt ook, niet onbelangrijk en heel goed zichtbaar, wordt de kap van de molen gehaald. Die wordt beneden gezet om gerestaureerd te gaan worden. Dus dat wordt wel een beetje een ander gezicht straks. Het was superleuk om de restauratie van de molen in Zetzande op te volgen. Hier zie je later nog wat meer van. Tot ziens!